We krijgen nu Harro de Jong, landschaparchitect bij bureau Harro. We hebben Harro ontmoet helemaal in den beginnen, nog voor Holwert aan Zee. Ik was er helaas niet bij, want het was wel heel vroeg, Hessel en Theo volgens mij. Namens het dorpsbelang aanwezig bij in een dobbe Frieske Geer. Ik kan niet op de naam komen, maar richting Hallem. Hele bekende naam. Maar daar was de presentatie van Atelier Friesloon. Harro de Jong heeft de uitwerking voor het vergezicht van het waddenlandschap. Een harde dijk maakt daar een zachte kering van. Harro nam Friesland aan zee voor zijn rekening, de uitwerking van Friesland. En één van die uitwerkingen was Holwert aan zee met een gat in de dijk. Dus het meest maffe plan zeggen zo, waarom maak je een gat in de dijk? Dat is niet heel erg gebruikelijk. Maar dat sloeg wel heel erg aan in het dorp. En dat was de eerste kennismaking met Holwert aan Zee. Ik ga het zelf ook waarschijnlijk vertellen. Ik ga je het gras niet voor de voeten wegmaaien. Harro de Jong die ons graag vertelt hoe pas je Holwert aan Zee in dit landschap. Harro. Dankjewel. Ik ga naar... Dit is het plaatje wat ik... 12 jaar geleden was ik hier ook. Niet hier, niet in deze kerk, maar wel in Holwert. En dat was, zoals Marco net zei, eigenlijk kort nadat ik Theo een keer ontmoet had bij een presentatie inderdaad van het plan Friesland aan Zee. Dat was dus... Naar aanleiding van de Delta-commissaris, die wilde naar aanleiding daarvan moest er visies gemaakt worden op de Nederlandse kust. En ik had de Friese Waddenkust toegewezen gekregen om daar iets voor te verzinnen. En dat hebben we gedaan en de naam was Friesland aan Zee. Friesland ligt al aan zee, zou je zeggen. En toch vond ik eigenlijk bij het maken van dat project dat dat niet het geval was. Dat Friesland eigenlijk afgedreven was van zijn zee. Dat er een harde barrière tussen lag. Zo ontstond die naam Friesland aan Zee. En er waren een paar plekken waarvan we zeiden van daar zou je echt iets moeten doen om als aanjager voor die ontwikkeling in het gebied. En Holwert was er een van. En zo ontstond de term Holwert aan Zee. En dit was het plaatje dat 12 jaar geleden, ik weet niet meer waar het was destijds, maar in het dorpshuis een presentatie mocht houden. En dat was kort nadat we hier in het dorpsbelang, dat ik die presentatie eigenlijk in een klein comité had gegeven. Nu moet u zich voorstellen, dat is best spannend. Want als buitenstaander, wij zitten in dat bosrijke gebied met het bureau waar net over gesproken werd. Als buitenstaander doe je onderzoek naar een gebied en kom je tot een conclusie, een soort psychoanalyse van buitenaf. Iemand die er dan buitenaf naar kijkt. En die gaat dan vertellen wat hij erin ziet. En ook wat hij zou doen. En dan moet je maar net... Dat moet maar net goed vallen. En met het dorpsbelang, toen was er... Theo was erbij, Hessel was erbij. En dat viel goed. En toen werd gevraagd, kan je dat ook een keer in het hele dorp komen vertellen? Dus toen was er ook een volle zaal. Maar om aan een dorp te gaan vertellen welke kant het misschien wel eens op zou moeten gaan, is best spannend. En ik vond het buitengewoon leuk hoe dat ontvangen werd. En daarna is het natuurlijk helemaal op een soort bizarre manier eigenlijk zich ontwikkeld de afgelopen 12 jaar. Na aanleiding van dit plaatje kreeg ik een telefoontje of een mailtje, weet ik niet meer, van een mevrouw van in de 80 uit Holwert. En die vroeg of ik die foto door wilde sturen. En ik dacht, dat was dit plaatje, ik dacht die mevrouw die kent Photoshop natuurlijk niet, want dit was de foto die ik had gebruikt. En daar had ik dit van gemaakt. We was naar Duitsland geweest. En we hadden Dornumersiel en allerlei plaatsen aan de Duitse Waddenkust gefotografeerd. En die hadden allemaal die verbinding tussen de Waddenzee en de binnenwateren. Die hadden allemaal een ziel, een sluis. En dat was allemaal verbonden met elkaar. Het floreerde daar enorm. Een heel soortgelijk gebied als dit. Het is bijna een kopie. Alleen bij elk dorp is die doorsteek er. Burgemeesters gesproken, daar ging het hartstikke goed met die. Er was niks sprake van krimp, het was juist booming eigenlijk. Maar goed, die mevrouw die vroeg om die foto. En dit was eigenlijk die foto. Dus ik probeerde uit te leggen van, ja mevrouw, dat is niet echt een foto. Dat heb ik met de computer gedaan. Dat is foto's. Ja, dat snap ik ook wel. Maar zo moet het worden. En excuus. En nogmaals aan de mevrouw. En dat was een soort, dat vond ik heel bijzonder. Dat het zo omarmd werd, dat idee om dat te gaan doen. En daar ga ik nu iets over uitleggen. Ik zal proberen ook
ben ook niet kort van stof, is ook niet mijn kernkwaliteit, dus ik zal proberen er snel doorheen te gaan. Maar waar ik het toen over gehad heb, was eigenlijk die ongelofelijke kwaliteiten die er hier in het gebied zitten. En waarvan ik als buitenstaander eigenlijk wel vind dat ik dat kan vertellen. Ook omdat het niet een soort misplaatste trots is. Ik woon hier niet, u woont hier wel. Maar af en toe zie je niet wat je hebt als je er middenin zit. En dan zie je het als buitenstaander eigenlijk beter misschien wel hoe rijk je bent. En dat geldt voor die kwelders ook. En het was in 2009 uitgeroepen tot UNESCO Werelderfgoed, de Waddenzee. Great Barrier Reef, Yellowstone, Venetië, Waddenzee. Hetzelfde, laken en pak. En het is elk jaargetijde heel bijzonder. Maar ik constateerde ook, en we keken naar de hele Friese Waddenkust, dat dat gebied eigenlijk best behoorlijk slecht toegankelijk was en slecht bereikbaar was. Heel veel doodlopende paadjes vanuit het binnenland, net naar die Waddenzee toe, hele harde dijk ertussen, oneindig veel hekken en ontoegankelijkheid. En dat het werd je wel erg moeilijk gemaakt om ervan van te genieten. En op sommige plekken was het ook eigenlijk best wel moeilijk om te genieten. Dus dit is niet hier, maar elders. En het gevaar was, en dat was toen eigenlijk de vraag, de zeespiegel stijgt, moeten we hiermee verder gaan? Moet die nog hoger? Moet die nog breder? En eigenlijk merkte ik ook een soort mentale verwijdering van de zee. Want er zat iets tussen in de tussentijd. Het land was gegroeid en dorpen en zee lagen uit elkaar. We hebben net weer gezien hoe het als een soort kaap aan het water, aan de zee lag. En dat was het niet meer. Intussen was het dit, let wel, dit is een artikel uit 2006, die ik toen ook gebruikte, want het was toen aan de hand. Een belangrijk probleem. En aan de andere kant, aan de overkant, was het juist veel te druk. En eigenlijk nog steeds. Dus je zou zeggen, je zit aan dezelfde kant van het UNESCO Werelderfgoed. Kan dat niet wat eerlijker verdeeld worden? En toch gebeurde dat niet. 600.000 mensen, toen nog 450 staat hier in de tekst per jaar, die er langskomen en die naar de overkant gaan om daar te genieten van het Waddengebied. Dus ons verhaal wat we toen maakten naar aanleiding van de zeespiegelstijging en hoe kijk je naar die dijken en hoe kijk je naar de ruimtelijke kwaliteit van de kust, ging deels echt over dat fysieke, van hoe ga je daarmee om, maar ook over die kwaliteiten en kan je die niet gelijk veel beter benutten en gaan vieren. Dit was een plaatje uit die visie voor heel Friesland van een kwelderkust heeft namelijk net zo'n effect. Je kan de dijk ophogen, je kan ook kwelders maken. Het heeft hetzelfde effect, de golven breken, maar het levert heel veel ecologische rijkdom, maar ook toeristische rijkdom op. Je ziet hier een terp. Inmiddels ligt er zo eentje, de terp van de toekomst, hier iets verderop. Een terp die je kan bereiken zodat je puntsgewijs ook kan genieten van die prachtige, bijzondere, ruime, stille, vogelrijke, eetbare kwelders hier net buiten het gebied. Dus dit was de visie, het project heette dus Friesland aan Zee. Hele Friese Waddenkust, maar we zitten hier, dit gebied bestaat al en we hadden een aantal plekken waarvan we zeiden daar zou je eigenlijk contact kunnen maken met dat binnengebied. En we zien hier nog een keer een oude kaart waarop we Holwert zien en dan zien we de Holwertervaart deze kant op en we zien de verbinding naar buiten. En daarom ook, omdat het zo'n bijzonder dorp, werd net ook genoemd hoe het er ligt, de schoonheid ervan. Nogmaals, als je naar Duitsland gaat kijken waar dus al die dorpen wel die verbinding hebben tussen Waddenzee en binnenwateren, die dorpen zien er echt heel veel minder mooi uit dan hier. Met subtropische zwemparadijzen erbij. Dat wel, opgespoten strand. Dus het is vermaak, maar het is een heel ander soort vermaak dan je eigenlijk zou verwachten op deze plek. Maar daar gaat Marlijn zo denk ik nog wel iets over zeggen. Maar het is verbonden met elkaar inderdaad. Via het water, alle cultuurhistorie ongeveer van Friesland is verbonden via het water. Dus ongeveer als je in de rest van Nederland roept Friesland, denkt iedereen gelijk water. Schaatsen, varen, het water op. En op die manier is het verbonden en het eindigt eigenlijk, de schriftlezing eindigt net iets te vroeg bij Holwert en net niet door naar de Waddenzee. Het zijn een soort, als je naar de structuur van Friesland kijkt, liggen er hier dorpen. Maar door die aanlandingen, door het maken van het land, liggen ze net niet meer aan de kust. Dus we zeiden, op een paar plekken moet je die heel feestelijk verbinden met het buitengebied. En zo ontstond de eerste schets eigenlijk van je zou zoiets willen doen. We hebben Holwert, we hebben de Holwertervaart. Er was een klein haventje. We hebben die prachtige kwelders. De mensen die komen er al langs. Heel veel per jaar laten het eigenlijk rechts liggen. Haal de mensen de kwelders in en de kwelders het dorp in Holwert aan Zee. En dit was een hele vroege schets, dus uit 2011 ervan. En
laatste jaar zijn we wel weer druk geweest. Er werd er gezegd, het plan is eigenlijk heel erg veranderd. En hier kan je zien dat er eigenlijk heel weinig veranderd is in het plan. Hier zie je Holwert liggen, hier zie je wel iets raars nog aan de oostzijde. We zien het water naar binnen, water naar buiten, een pijltje erbij, water hier de Holwertervaart. En dat lijkt heel erg op de beelden die we straks weer, de luchtfoto die we zo weer gaan zien. Goed, toen dat beeld dus, Holwert aan Zee 2012. Nou, de rest is geschiedenis. Eigenlijk de 4 helden van het dorp, bekend van documentaires, et cetera, hebben dat toen opgepakt. En ja, dat is eigenlijk heel bijzonder. Want heel veel plannen eindigen in de kast. En daar staan kasten vol mee. Hier op provinciehuis, gemeentehuis, landschapsarchitectenbureaus zoals de onze. Heel veel visies en vervolgens gebeurt er niks. Dat dreigt eigenlijk ook met dat Friesland aan Zee te gebeuren. Toen ik vroeg, wat gaat er nu mee gebeuren vervolgens met het product wat ik voor jullie gemaakt heb? Nou ja, het is af. Ja, het is af. Maar wat gaat er nu mee gebeuren? Nou, we bieden het aan. Ja. En gaan we het dan ook maken? Ja, dat is niet aan ons. Dus daarmee hield het een beetje op. Maar niet hier. Want hier ontstond vanuit het dorp zelf dus een aantal mensen die zeiden, wij vinden het... Ja, en op die bijeenkomst ook. En die mevrouw die mij toen belde met die foto. Maar er was een energie en daar is iets mee gaan gebeuren. En alleen dat al is bijna een reden om ermee door te gaan. Dat tref je niet zo vaak aan. En dat heeft tot iets geleid. Eigenlijk een energie erin is gestoken die wij als landschapsarchitectenbureau er nooit in zouden kunnen steken. Jaren van hard werk, lobbywerk, uitzoekwerk, onderzoeken. Heel veel partijen zijn erbij geweest. Toen hebben we in 2008 weer eens een bijdrage van onze kant geleverd door dit plaatje te maken. Waarmee ook de gelden en de vogelbescherming was aangesloten. Waarmee Ruud Gullit geloof ik geld kan brengen hier naar het dorp. Van de postcode loterij. En we zien hier dit beeld. En dat is eigenlijk daarna weer technischer uitgewerkt. En u kent dat misschien wel. Dit is de resolutie is een beetje beroerd. Maar dit is van vorig jaar, 2 jaar geleden alweer, 2021. Waarin je ziet hoe het plan technischer is uitgewerkt van kan het nou? En de conclusie was het kan wel, maar er zijn wel heel veel vragen over slip, over bevaarbaarheid, over van alles en nog wat. Ecologie ook, dus is het niet te technisch, ook dat buitendijkse gebied. Toen is afgelopen jaar zijn er dus heel veel mensen, en dat zijn niet zo vol als deze, maar toch vrij volle zalen, vol met experts, die hebben zich ermee bezig gehouden. Heel veel sessies zijn er geweest waarin heel veel dingen beantwoord zijn. Zoals de vraag die net kwam over vis en hoe werkt het nou met migratie, is veel preciezer naar gekeken. Van dat plan is er dus nu een versie gemaakt eigenlijk die eigenlijk veel beter is dan de versie van 1 jaar geleden, 2 jaar geleden en al helemaal dan 12 jaar geleden. En daar zal ik een paar dingen aan toelichten die ook hier spelen, vragen die er waarschijnlijk spelen en die we aan de hand van die beelden kunnen uitleggen. Een van de vragen die er naar voren kwamen was als je dit gaat maken en het water naar binnen toe haalt, en we zien dus kwelderachtig milieu, buitengewoon interessant voor vissen, voor vogels. Maar voor de dorpelingen dan, want door dit te doen moest er vanwege veiligheidsredenen, je maakt een gat in de dijk en daar zit wel iets in wat open en dicht kan, maar dat ding kan het een keer niet doen. En moet je een soort extra beveiliging hebben en dat betekent dat er hier een dijk moet komen te liggen. Dus toen was eigenlijk het sentiment hier, ook zoals ik begrepen heb, van ja, nou gaan we eigenlijk onszelf weer aan zee leggen en dan verdwijnen we alsnog weer achter een dijk. Dat is één ding waar we mee aan de slag zijn gegaan. Een tweede ding was dat toen gezegd werd, we afgelopen jaar ook weer hier in het dorpshuis een schetssessie gehad, waar een aantal van jullie waarschijnlijk ook waren, waarin we over tekeningen heen hebben gehangen en met elkaar proberen verbeteringen aan te brengen in het plan, is dat er gezegd werd, ja eigenlijk die haven, ja, meestal, ik heb het nooit gezegd, het ligt aan de verkeerde kant. Het ligt aan de koude kant. En dat is zo. Het ligt helemaal niet aan de goede kant. Dus dat plaatje wat ik ooit gemaakt heb van 12 jaar geleden, waarin je zo mooi die haven ligt, ja, dat is wel mooi in de ochtendzon. Maar in de middagzon zit je er in de kou. En de ei is ook vrij lang. Eigenlijk is dit niet vonden we dat dit eigenlijk niet echt de geschikte kant was. Als je dat verder uit gaat werken, hij is heel groot, een beetje megalomaan misschien wel aan die kant. Dus ik begon eigenlijk ook in sessies hier met experts mijn eigen tekening van destijds ook een beetje af te kraken. Zeg van jullie hebben
keurig uitgewerkt eigenlijk wat er in die schets stond. Maar je had eigenlijk iets anders moeten doen. En één ding werd er ook vergeten. En dat is die Holwertervaart. En dat zie je in dit plaatje. Wat de technische uitwerking. Je moet even bedenken, dit is de dijk, dit is het meer. En hier zie je het water aankomen. Het kwam van de oostzijde. Maar het idee was altijd juist om via deze zijde, en dat zie je in dit oude plaatje ook hier, de Holwertervaart door te trekken. En dat heb ik net verteld vanuit die verbinding van de Holwertervaart helemaal naar de Waddenzee, het vorige verhaal ook, om dat te doen. Dus geschetst met de club hier, met mensen hier uit het dorp, met allerlei experts. En toen kwamen we er toch weer op terug. Die zeiden, nee, het moet aan die westzijde liggen, zoals altijd de bedoeling was geweest. En daar ligt nog veel meer interessants. Daar ligt de kerk en het keegje, die prachtige knusse zijde, eigenlijk veel intiemer. Aan de zonnige zijde zouden we daar het water niet eigenlijk binnen moeten laten komen. Als we dan dit beeld pakken, en dan gaan we dezelfde truc nog een keer doen. Dan ligt diezelfde boot weer, zie je. Dan zou je dit krijgen. Dus dit is hetzelfde idee. Eigenlijk veel meer volgens die oorspronkelijke gedachte van trekt die Holwertervaart door aan deze kant van het dorp. En die komt daar aan. Dit is ook daadwerkelijk hoe het hier achter ligt. Hier is de rotonde. En dan trek je het water aan deze kant. En dan krijg je bij het keegje een heel ander beeld. Eigenlijk een heel soort knusse haventjes die je ook wel aantreft. Ja, meer in Scandinavisch. Als je hier rondloopt met dat beeld in je hoofd, dan zie je het eigenlijk al gelijk heel erg voor je. En dat was aan die andere kant veel minder. Dus ik was eigenlijk wel blij dat er mensen eerlijk waren en zeiden van ja, eigenlijk ligt het niet aan de goede kant. Dus vanaf deze kant zou betekenen dat de Holwertervaart, die hier aan de andere kant eigenlijk doorgetrokken wordt, hier naartoe en dan om het dorp heen. Als je dan kijkt naar, we staan hier, dus we keken net die kant op, en je kijkt nu naar de situatie, dan is als je nu vanaf het westen aankomt rijden, ook voor al die toeristen die hier jaarlijks langskomen, is het niet zozeer Holwert aan zee, maar het bedrijventerrein aan zee, wat heel erg opvalt. Dat is ook nog een dingetje wat er eigenlijk, als je zegt van we gaan het verbeteren hier, zo wat je mee kan nemen. Al dat soort dingen hebben we nu in het beeld wat ik zo laat zien meegenomen. En hetzelfde geldt voor de infrastructuur. Dus ik vind dat Holwert is heel erg ingepakt in die infrastructuur. Het is een beetje ingeklemd, waarmee de relatie met zijn omgeving slechter is geworden. Maar eigenlijk, als je deze lijn rechtdoor trekt, dan ben je ook bij die dijk. Maar dan ben je niet aan die kant, maar aan deze kant van het bedrijventerrein. Dan bevrijd je eigenlijk de oostelijke deel van het bedrijventerrein hier zo van de infrastructuur. Je kan dat faseren, je kan dit plan realiseren, waardoor de weg in eerste instantie nog loopt zoals die nu loopt. En op een gegeven moment aan deze kant loopt. Nog beter doe je het gelijk. Maar je ziet hem hier net op, de rotonde valt er net af, die ligt hier. Dus we hebben hier de weg rotonde en nu loopt de weg zo. En heel eenvoudig is het eigenlijk om hem om te leggen. En dat betekent dat dit niet een hele drukke weg is waar heel veel verkeer overheen gaat. Maar eigenlijk een langzaam verkeerroute hier vanuit het hart van het dorp. Zo deze kant op. De wandeling van het dorp naar de zee. Door dat gebied. En wat je hier ook ziet is het water wat we net hier bij het keegje lieten zien. Dat zit hier dus in. Dat is gewoon de bestaande ruimte die er is. Wat nu het kaatsveld is. Hier zo. Dit is de huidige camping. In dit beeld hebben we daar, dat kunt u misschien niet zien van die afstand, huisjes ingetekend. Dus een soort upgrade van de bestaande camping naar een ander type accommodatie. Zal Marlijn zo nog wel op ingaan. En hier zien we dat kweldergebied wat helemaal naar binnen is getrokken. En we zien hier een soort gul doorheen lopen. Dat kan een vaargul zijn. Het is in ieder geval een gul voor vissen, die dus heen en weer gaat. Ecologisch, en daarom zijn de natuurorganisaties er ook bij aangesloten, is dit iets wat heel erg verdwenen is. We zagen net die geasfalteerde dijk die de grens is tussen zout en zoet. En die kerven en die wisselwerking, die mist heel erg. En we hebben voor de biodiversiteit in Nederland nogal wat te doen. Ik hoorde laatst hier terug van misschien is het te veel voor de natuur. In Nederland kan je niet snel iets te veel voor de natuur doen. Je kan misschien wel te weinig aan andere dingen denken. Maar ik hoop dat we dat laten zien dat dat juist niet het idee was. Want het hele idee voor Holwert aan Zee zat hem juist in dat er een dorp lag aan UNESCO Werelderfgoed. Wat eigenlijk lag weg te kwijnen, zou je kunnen zeggen. Waar krimp een onderwerp was waar al allerlei rapporten over waren geschreven in de jaren voordat we hier aan de slag gingen. En het landschap ligt hier letterlijk voor het oprapen. De kwaliteiten liggen hier voor het oprapen. Hier zien we de Tjerkenstrieten vanaf de kerk eigenlijk naar het
als we ons omdraaien naar het noorden, prachtige laantje. Nou, dan draaien we ons om en nu is dit die hele drukke weg. En in het plan wat je net van boven zag, zie je dus het water hier verbonden met het water daar. En is dit eigenlijk gewoon een wandelroute richting de zee. Waardoor je ook niet, als je dat hele mooie meer hebt straks, hier zo, alsnog een hele drukke weg hebt aan de westzijde ervan. Want die kan je, dat zien we hier, bestaande weg. Hier zou je de nieuwe weg kunnen maken en dan kan je gelijk ook een upgrade geven aan de inpassing van het bedrijventerrein. Dat kan heel simpel, alleen al door er eens goede beplanting omheen aan te leggen. Maar je kan dat bedrijventerrein langzamerhand ook transformeren. Dat kan ook over 10 jaar zijn. In iets anders dan wat het nu is. Maar dus in dit geval zitten bedrijventerrein er nog in met beplanting eromheen. En de weg is aan de andere kant eigenlijk gewoon in een rechte lijn in plaats van strak om het dorp heen. Dus het dorp wordt bevrijd van zijn infra-omsingeling. En in plaats daarvan krijgt het water eigenlijk de ruimte. En krijg je weer dat een terp echt als een kaap in dat water prikt. Is ook wat je ziet als je aankomt. Maar geeft ook een soort hele nieuwe soort hart aan het dorp op deze plek. Ik rond bijna af. Ik ben vast al door mijn tijd heen. Ja, klopt. Wat we hier nog zien, er werd net iets over gezegd, de slipwinkel. Dat is even een detail waarop ingezoomd is. Andere experts hebben zich bezig gehouden met al dat slip wat naar binnen komt. Kunnen we daar niet wat zinnigs mee? Nou, je ziet het niet zo goed en dat is eigenlijk ook de bedoeling. In een soort lage dijkjesstructuur zou dat slip opgevangen kunnen worden en vervolgens kan daar iets mee gemaakt worden. Korrels bijvoorbeeld voor de landbouw, het kan gebruikt worden voor dijken. In ieder geval dat kan een nuttige functie krijgen op deze plek die eigenlijk heel goed past in dat recht toe, recht aan landschap wat we hier aantreffen. Die dijk, dat was nog een ding. Door het water, hier is het al hoog genoeg. Het is hier dat de weg te laag is. Dus als het water hier naar binnen komt, je voor extra veiligheid die weg zou op moeten hogen. Behalve als je, en dat zie je in dit beeld, niet de weg ophoogt, maar dit iets ophoogt. Want hier is het hoog genoeg. En wat je in dit beeld ziet, is dat hier een soort ruggetje ligt. Op deze manier. En dat hoeft dus maar zo hoog te zijn. En dan op heel verre afstand. Dus dat is als het tegen je woning aan is, heel hoog. En als het daar helemaal achter ligt, is het opeens niet meer dan een kleine glooiing. Net zo hoog als de weg hier. En die verbindt dit met elkaar. En wat er daardoor ontstaat, is dat Holwerd hier eigenlijk een soort uitbreiding krijgt. Dat die weg, in plaats van het einde, ook gewoon dat je hem over kan steken. En dat zien we hier in deze weg. Hier zie je paardjes lopen deze kant op. En dat zie je hier bij deze straat ook. Hier kan je overheen lopen. Waardoor het een uitloopgebied wordt, de wadden. De kwelders in eigenlijk. Dus de wandeling naar zee en de kwelders in begint al gewoon hier. En daarmee is die dijk verdwenen en is dat een zachte glooiing van het landschap zelf geworden. Kan je eventueel nog zie je hier, iets opzetten. Bezoekerscentrum, een punt waar je kan zitten. Nadere uitwerking. Maar zo zien we eigenlijk die twee zijden van Holwerd in beeld. Dus in plaats van een dijk, een glooiing. Het laatste punt gaat over deze hoek van Holwerd. En er is net al veel moois gezegd over de cultuurhistorie. Eigenlijk gaat het niet alleen over Holwerd aan zee, maar gaat het ook veel meer over Holwerd aan de rest van zijn landschap. En aan die zijde liggen bijvoorbeeld Molen de Hoop, ligt de oude spoorlijn die er ligt. En die kunnen allemaal, hier hebben we hem, onderdeel worden van routes om het dorp heen. Dus we hebben, hier in dit plaatje zie je de huidige infrastructuur en die kapselt best wel het dorp in. Maar hier willen we graag over de grens denken en de weg eigenlijk verplaatsen. Maar hier is ook een heel mooi gebied wat je eigenlijk onderdeel van het dorp zou willen maken. Zodat het dorp ook echt aan de andere kant zijn stap maakt met die Holwertervaart eigenlijk als ruggengraat. Dus die Holwertervaart als een soort, net werd het al gezegd, dat is een soort de basis van het landschap. Al de cultuurhistorie ligt aan dat water. Pak dat ook op in de ontwikkeling van dit gebied. Wat ik daarmee wil zeggen is, Holwerd aan zee is een grote eerste stap. Die kan je iets groter maken, je kan hem iets kleiner maken. Eigenlijk als je vindt dat die niet groot genoeg is, doe er dan juist iets bij. Haal er niet iets af en maak er nog iets meer van. Maar je kan er ook mee door. Het is het begin, het is een eerste stap. En daarna kan je nog verder ermee gaan om het dorp verder te ontwikkelen. Als je dat spannend vindt, ga nog eens naar Duitsland. Daar hebben ze het allemaal al lang gedaan. Al die dorpen, ze zijn veel minder mooi, maar het leeft er, het is er gezellig. En
Zelfs zo'n sluis, dus een ding wat vaak benaderd wordt als een technisch ding, als een probleem. Hoe gaan we het maken? Hoe zit de deur? Is die niet te duur? Dat is ook gewoon lachen, zo'n ding. Daar zie je hier, iedereen gaat daarbij staan. Al die plaatsnamen zijn er ook naar vernoemd. Kan je zo kijken in dat geval naar bootjes en mensen die er tegenaan varen. Dus dat soort objecten zijn niet alleen een probleem. Het is niet zoiets als water, dat lossen we samen wel op. Vier het vooral. De Duitsers die schaffen dat. Dit is al een plaatje uit 2010 waarin je ziet dat ze met Europees geld zo'n sluis aan het maken zijn. Als het dan nog niet goed genoeg is, laten we dan nog een stapje eroverheen doen. Want die pier zelf, de UNESCO Werelderfgoed, zo'n grote verlichte parkeerplaats in het UNESCO Werelderfgoed, dat kan eigenlijk ook niet. Dus mijn aanmoediging is vooral, ga door ermee, hou die energie vast en doe er nog een schepje bovenop. Niet kan het een onsje minder zijn, maar kan het een onsje meer zijn. Die terp kan ook, die parkeerplaats kan ook in een terp verdwijnen, zodat je zoiets als dit krijgt met een fantastisch hotel op de pier. Dan heb je echt grote stappen gemaakt om te vieren wat je al hebt. Want daar gaat het uiteindelijk om. Het zijn allemaal kwaliteiten die er al zijn in het gebied. En die waar de rest van Nederland, en daar gaat Merlijn zo iets over vertellen, behoefte aan heeft. Waar u zelf waarschijnlijk hoeft. Hier staat, ik zeg hier, de kwaliteiten liggen voor het oprapen. Dit ben ik zelf een paar weken geleden hier vlakbij. Waarin je de oesters gewoon van de grond kan plukken. Betaal je in de restaurants op de eilanden best wel heel veel voor. Dit ligt helemaal vol. Dus oftewel, de kwaliteiten liggen letterlijk voor het oprapen. Doe het vooral en ga ermee door. Dan hoop ik hier over 12 jaar weer terug te zijn. En dan, ja, nadat de zwembroek getest is. Tot dan. Dankjewel Harro. Ik denk dat we je eerder terug gaan zien dan 12 jaar. Want de planning is toch voor dit jaar dat we toch nog wel een aantal schetsessies met Harro gaan doen. Om echt op de detaillering en de uitwerking te zitten. Van ja, er moet een slipwinkel of een slipwinning, moet dat daar liggen? Of moet het op een andere plek? Wij komen er altijd mee weg om te zeggen, ja, het is maar een praatkaart. Het kan nog alle kanten op. Dat zal het ook nog zeker gaan. Harro, dankjewel voor je presentatie over de landschappelijke inpassing. Ik kan me voorstellen dat er ook vragen over zijn. Maar het zijn ook vragen die we in de sessies die we later gaan organiseren. Dat je daar ook nog heel veel vragen kwijt kan. Want ik moet ook even een pauze inlassen. Want anders wordt het laat. We hebben hierna pauze. Ik introduceer alvast dat we hierna nog 2 sprekers hebben. De koffie was zo ook bij u gebracht. Dus u hoeft er niet om te lopen wat ik net aangaf. U mag natuurlijk ook altijd even bewegen, dansen en zingen. Dat kan allemaal. We hebben de afgelopen tijd vaker gehoord van Holdert aan Zee is alleen nog maar een natuurplan. Het gaat alleen om natuur. Binnendijks wordt er een weidevogelplas gemaakt. Buitendijks wordt er misschien nog een beetje gepingeld. Maar het is niks meer en niks minder dan alleen maar natuur. Niks is minder waar, want anders mogen wij, denk ik, ook het dorp niet meer in. Want we gingen niet voor natuur, we gingen voor leefbaarheid, banen, omzet, economisch perspectief voor de regio. De aanzet tot een sterke economische structuurversterking om het spook krimp niet meer tegen te komen. We bespreken al, we hebben geen krimp meer. Maar we zijn nog behoorlijk grijs hier. De vergrijzing zet ook door. Krimp komt nog keihard terug, dus we moeten ons wapenen. Anticiperen in de toekomst. Niks tegen grijs overigens. Maar let op, de krimp die komt nog. We hebben straks Merlijn Pietersma die u alles gaat vertellen over de economische impuls, de toeristische positionering, die er volgens sommigen helemaal niet is. U mag later op de avond zelf oordelen of de economie er niet keihard in zit. Wij denken van wel. Straks Merlijn die dat presenteert aan u en daarna hebben we de afsluiter professor Jouke van Dijk.